mensen, welkom op het YouTube kanaal van Gebroeders Wolf. Mijn naam is Dio. We staan hier in Villa Italia, Rotterdam. Chimbala live vanavond mensen. We hebben wat vragen voor de gasten en we gaan kijken of ze dronken zijn of niet. Maar het wordt sowieso gezellig. Vergeet niet te abonneren op onze YouTube kanaal Gebroeders Wolf. Liken, delen, praat erover. Social media, volg ons, TikTok, Instagram, Facebook. Kom op, let's go! Naast wie sta ik hier? Antonio, man. Antonio, alles goed? Altijd goed, man. Waarom heb je voor dit feest gekozen? Ik ben Dominicaan, man. Je bent Dominicaan? Ja, man. Dus je komt voor? Chimbala, man. Sowieso, man. Ja? 100%. Welke nummer hou je? Vind je leuk van hem? Feliz. Feliz. Ja. Zing wat dan? Ik kan mezelf toch niet op beeld gooien? Je bent Dominicaan, zei je? Estoy demasiado feliz. Como pata pensando en ti. Hoe zijn die heupen van jou? Zijn ze los? Nee, mijn heupen zijn nog stijf, man. Je bent te lang in Nederland. Te lang... Ja, man. Ik heb wat vragen voor jou, man. Ja, 2 vragen ga ik jou stellen. De eerste vraag is, heb je een meid? Nee, man. Nee? Zeker niet, man. Ooit wel een relatie gehad? Ja, genoeg, man. Wat zou je, als je in een relatie zit, wat zou je je meid kunnen geven? De code van je pinpas of de code van je telefoon? Doe maar mijn pinpas, man. Er zit toch niks in. Je denkt, je bent toch skeer? Nee, man. Nee, niet zo, maar ja. Telly kan ook, is geen probleem. Ja? Maakt me niet uit. Zou je op dit moment je telefoon durven geven aan een meid waarmee je flow hoor? Oh ja, man. Ja? Niks te verbergen? Oh jawel, maar ik laat gewoon zien. Ja? En als je in een relatie zit, kan dat gewoon? Als ik in een relatie zit, dan niet, man. Je moet wel loyaal blijven, man. Je weet toch, als je verliefd bent, Maar wat dan ook, dan moet je... Zou je zitten in een relatie, zou je je telefoon gewoon laten zien aan haar? Zou je code geven van, schat, dit is mijn nummer? Ik zou niet eens code hebben, man, denk ik. Ja? Nee, Gewoon vrij voor haar laten worden. maar maakt niet uit. Dan heb ik niks te verbergen, man. Maar als ik geen relatie heb, weet toch, dan kan ik gewoon doen. Daarom ben ik hier, toch? Je gaat wel dansen? Ja, sowieso, toch? Ja. Man, je moet wel Hou ik je aan, hè? Nee, Gaat straks checken. is goed, je mag checken. Oké, nog een vraag. Ja. Stel voor je teammate zit 2 jaar vast. Zou je op haar wachten? Je lacht op alles. Ligt eraan? Ligt eraan. Aan wat? Ligt eraan. Bro, het ligt er gewoon aan van, je weet toch? Ben ik Yusu in Rilla? Ja. Zeg maar, jullie gaan al 5 jaar. 5 jaar? Ja. Thuis is sowieso chinks van mij, man. Ja, man, moet ik te man. Hoe lang wil je gaan dat je daar op haar gaat wachten dan? Bro, ja, man, maakt niet uit, man. Dan, weet je toch? Je moet niet doorvertellen, toch? Stel voor, jij zit binnen 2 jaar. Zou je willen dat zij op jou wacht? Of zeg je tegen haar, schat, doe je ding? Bro, ik zou het willen, maar ik weet dat het niet gaat gebeuren. Je zou niet vertrouwen? Nooit, man. Misschien andersom denken ze dat ook over mij, maar ik ben gewoon eerlijk daarin. Als man zijnde, bro, je gaat me niet zeggen dat je... Als je meet... gewoon... Als je vriendin vastzit, Ja? linkerhand, rechterhand, bro. Gebruik het. Bro. 2 jaar lang. Ja, dat is tijd, man. Dat is tijd. Dat is echt Yusu tijd, man. Maar, nee. Ik zal gewoon wachten, man. Fuck it. Houd het gewoon daarbij. Dat wie sta ik hier? Danny. Danny en? Ja, Max. Oké. Wat kom je hier doen, man? Waarom heb je voor dit feest gekozen? Feesten, leuke muziek. Daarom. Ja. Wie ben je hier? Voor Latina's. Ja, toch. Ja, Je hebt geen meid? Jawel. Hij zegt gewoon ja toch. Heb jij een meid? Nee, man. Nee? Voor wie ben je hier? Nee, man. Voor die wijven toch. Ja, voor die Latina's. Voor die Latina's. Oké. Je hebt... Ja? Ik zie al een paar voor jou. Ja, man. Ik zie ze overal. Je moet zo naar binnen gaan. Ja, bro. Links en rechts. Wat drink je? Zoute comfort met Red Bull. Oh, lekker man. Nice. Ik heb een vraag voor jou, aangezien je een meid hebt. Durf je je meid de pincode van je bankpas te geven? Of de code van je telefoon? Ja, man. Welke van die 2? Ik zou het allebei geven. Ja? Jawel. Je hebt genoeg money erop? Of geef je haar omdat je toch geen money hebt? Nee, maar ze verdient zelf ook genoeg. Daarom. Ja. Ze verdient zelf Die ook code genoeg. van je telefoon, niks te verbergen? Nee, niks. Niks. Je bent 100 nu.
100. Ja? 100%, 100. Zou je dat ook doen? Wat? De code van je bankpas geven of de code van je telefoon? Geef van beide, man. Geen van beide. Ja, man. Waarom niet? Dat hoeft niet. Ze hoeft dat er niet te weten. Dat is mijn privé. Je moet kiezen toch? Je moet haar een beetje laten zien dat je haar vertrouwt, toch? Ja, dan telefoon nemen, man. Telefoon? Ja. Je hebt niks te verbergen. Nee, dat is te berg. Volgende vraag. Stel voor je meid, je hebt een meid. Ze gaat 2 jaar vastzitten. Zou je op haar wachten? Ja, man. Ja? Ligt eraan als vrouwtje materieel is wel, toch? Wat zeg je? Als wijfje materieel is wel, toch? Ja, jullie zitten al 5 jaar in een relatie. Ja, dan wel. Je zou gewoon wachten. Tuurlijk. Gewoon 2 jaar lang links-rechts gebruiken. Stel voor je wijfie gaat 2 jaar vastzitten. Zou je op haar wachten? Ligt eraan hoe lang, man. 2 jaar, 2 jaar. Nee, maar als ik... Hoe lang heb ik al met haar? 5 jaar. 2 jaar is lang, hè? Ik zei net tegen hem, 2 jaar lang Jawel, links-rechts. ik denk het wel. Dan krijg je gelijk Ik denk het wel, ik denk het wel. Ja? Als je al 5 jaar met haar hebt, dan is het real, toch? Wanneer zou je niet meer wachten? Ja. Zo was het 5 jaar? 5 jaar plus. 5 jaar Zou je plus. niet meer wachten? Nee, man, denk het niet. Stel je zit 10 jaar met een relatie en ze krijgt 5 jaar gevangenisstraf. Op een gegeven moment begint te jeuken, toch? Daarom zeg ik, dan moet je links en rechts gebruiken toch? Je hebt toch armen? Ja. Nee, maar ik zou wel straight zijn. Ik zou wel zeggen. Je zou wel zeggen Maar- en dan je ding doen. Als ze 5 jaar zitten, dat is lang, hè? Gaat zo voorbij. Wat zou joh. jij doen dan? Ja, wat ik zou doen? Ja. Ik zou links en rechts gebruiken man. Ja, ja, ja. Linkerhand, de rechterhand. Luister dan, even me af te sluiten man. Kan je Spaans? Nee, man, niks. Nee? Niks. Nee? Stel voor je ziet een Latine hier. Wat zeg je tegen haar? Hola, ¿cómo está? Zie je? Dat is een begin toch? En dan is het klaar. Hoe bestel je een bier voor haar? Nee, niks. Het is klaar. Kan je geen Spaans? Nee. Kan je Spaans? Je lijkt me wel een Latino jij. Werk, daar ben ik ook. Ja, waar kom je vandaan? Werk. Uit Nederland. Wat is je openingzin bij een Latina? Werk. Jij hebt een opening, ik heb zin. Ik zeg, Italië de Bossa. Die is sterk man. Je hebt een opening en ik heb zin. Italië de Bossa. Nou, wie sta ik hier? Kisha, Isha, hoe is het met je? goed om met jou? Waarom heb je voor... met mij gaat het lekker. Waarom heb je voor dit feest gekozen? Ik ga je eerlijk zeggen, ik wil gewoon uitgaan. Dus ja. wil gewoon uitgaan? Ja, ik wil En je gewoon komt hier terecht. gezellig. Ben je hier alleen? Nee, want ik ga daar een nieuwe keer. Dat is je maat hier? Ja, Oké. daar ook. Dus, maar Oh, bodyguards. Ja? Oké, even snel, want ik heb geen kogelvrije vest bij me. Why are you laughing for? Why are you laughing for? I'm being serious. I'm being serious. Nee, luister. Zou je je vriend de pincode van je bankpas geven of de code van je telefoon? mijn telefoon. Van je telefoon? Ja, Je hebt niks te verbergen. nee. Ja, kijk, heb ik iets te verbergen, je gaat echt niet mijn money nemen. Heb je zoveel money? Ja, maar kijk, je gaat toch... Wie gaat de bankrekening geven? Even serieus. Zou Voor jij je zeggen- pincode, hè? Als je samen in een relatie zit, stel voor je zit al een tijdje in een relatie of zo. Ja, maar niet uit. Mensen kunnen switchen op jou, hè. Al heb je 10 jaar relatie. Ik heb dat echt geleerd. Ja? Maakt niet uit hoe lang je bij elkaar bent. Volgens mij, die bankpas van jou is vol. Volgende vraag. Je mattie heeft wat gedaan en hij moet 2 jaar zitten. Zou je op hem wachten? Ik ga niet eens voor je lippen. Kijk, hoe wil je dat ik voor je... Wat zeg je? Je leven gaat verder, toch? Hoe wil je dat ik op je ga... Met je vingers. Nee, maar even serieus. Nou, jij zou als man zijn ook niet op mij kunnen wachten, dus... Ja, Als het echt wijf en Matteo is, zou ik wachten. ja, kijk, als ik echt... Serieus, weet, nu dit is mijn nu zijn- best friend. En ik 5 ik jaar kan relatie. nergens... Ja, maar 5 jaar is niks, man. 10 jaar. Ja, Dan dan... zou je... 5 jaar is niks. 5 jaar is niks. 5 jaar van je Mensen doen leven. gekke dingen na 5 jaar relatie, hoor. 5 jaar is niks. 10 jaar heb je een decade met iemand. Daar heb je echt opgegroeid met die. 5 jaar is echt niks, man. Dus bij deze, als iemand met jou in relatie zit, 2 jaar lang, je bent gone. Nee, ook weer zo niet. Maar als je gekke dingen doet, wel, man. Sorry. Ik ga echt niet nog meer tijd dan aan je besteden. Je hebt al 2 jaar gebordereerd en dan moet ik nog verder. Nee. Oké. Mag ik jou nog 1 vraag stellen? Ja. Oké. Je zit in een relatie met een boy natuurlijk, Ja. maar zijn ex komt nog steeds bij je schoonmoeder langs.
Dagelijks op de vloer. Dagelijks? Hey, ervaring. Ze is dagelijks op de vloer. Ik ga gewoon zeggen, ja, dan ga gewoon lekker met haar. Ik ga gewoon zeggen, ga gewoon lekker met haar. En dan, ja, weet je toch? Maar hij kan er niks aan doen. Jouw schoonmoeder nodigt hem uit. Haar uit. Ja, oké, dan daar kan ik daar ook niet mee vechten. Ik zou haar wel zeggen van, ik vind het ongemakkelijk. Hij is jarig, dus is er ook, want jouw schoonmoeder heeft haar uitgenodigd. Wat? Dat weet ik niet. Ze mag haar beter dan jou. Damn! Jij bent nieuw toch? Ze moet nog wennen aan jou. Dan kan ik niet winnen met dat. Schoonmoeders kan je niet mee vechten. Je moet niet schoonmoeder winnen, die Marty moet je winnen. Ja, oké, maar ik kan niet met haar gaan Maar discussiëren. je zou die schoonmoeder niet bedijen. Nee, ik zou haar wel gewoon laten weten van... Je zou je vriend ook niet bedijen. Dat wel. Dat Je wel. gaat wind van voren krijgen. Dus je zou niet accepteren. Ik ga je motiveren om iets tegen je moeder te kunnen. Wat maak je nu mee? Want je keek verdacht, alsof je het nu ook aan het meemaken bent. Nee, niet nu. Ik heb meegemaakt. En wat heb je gedaan dan? Too pretty for that shit om te blijven meemaken. Wat zeg je? Maar, I'm too pretty for that shit om dat te blijven meemaken. Maar, ja, ik heb het meegemaakt. Gewoon mensen doen alsof ze dan alleen zijn en uiteindelijk komt er iemand uit de blue opeens jumpen. Je hebt hem gebost, hè? Nee, ook weer niet hoor. Zij heeft hem gebost. Ik liet het gewoon gebeuren. Ik keek naar de show. Wat is je naam, bro? Johan, man. Wat kom je hier doen? Waarom dit feest? Ja, weet je, voor de eerste keer Chimbala even kijken. Ze zeggen dat hij lijkt op mij. Ja? Dat hij net zo klein als mij is. Kan je ook bewegen als hem? Ja, een beetje wel. Ja, laat me zien dan. Mij niet zien, laat de dames daar. Kan je ook zingen? Nee, man. Ja, ken je zijn nummer niet? Nee, helaas niet dan. Helaas niet? Nee, man. Je gaat het zo leren dan. Ja, denk ik wel. Misschien moet je gewoon op het podium gaan. En dan gaan mensen denken dat jij Chimbala bent. Denk je? Moet mensen gewoon pranken. Gewoon op het podium. Gewoon zomaar. Ja, gewoon doe alsof je Chimbala. Kijken of die mensen gaan schreeuwen. Ja, dat denk je zo. Luister bro. Zit je in een relatie? Ja, zeker. Ja? Durf je jouw meid dan de code van je pinpas te geven? Of de code van je telefoon? Hij zei, weet het al, bro. Alle twee? Ja, man. Ja? Ja. Je geeft gewoon je pinpas en zo. Hè? Ja, waarom niet? Ja, sugar daddy? Nee, echt niet. Dat niet? Dat is geen sugar daddy, dat is gewoon voor hand zijn. A bullshit? A bullshit? A bullshit? A bullshit? Ja, je hebt haar bankpas ook? Ja, alles, dat van haar ook. Ja, okay. Je hebt niks te verbergen, je doet niks. Loyaal. Ja. Volwassen man. 100. Ja. Oké, volgende vraag dan. Hey, zeg maar, ik niet in zo. Luister dan. Je meid komt 2 jaar vast te zitten. Wacht je op haar? Dat is moeilijk, man. 2 jaar? Maar voor mannen is het moeilijk, voor hun ook. Hoezo is het moeilijk? Je hebt toch linker en rechterhand? Ja, dat weet ik, maar... Dat er één aan. Het gaat niet, man. Je weet dat. Antiano staat. Dus je zou niet wachten? Nee. Ze kijkt mee, hè? Ja, weet ik, maar ja. Hoe kan je 2 jaar Zou jij wachten? willen dat zij op jou wachten? 2 jaar is niks, hè? Zo voorbij, hè? Ik ga ook sowieso denken dat zij niet op mij gaat wachten. Dus ik ga sowieso zeggen van, doe je ding. Zelfs als ik krijg 1 jaar, zou je dan wel wachten? 1 jaar ook niet, bro. Misschien niet. Bro, 1 jaar? Ik weet niet. Is zo voorbij, man. Ik weet niet zeker, man. Ik weet niet. Oké. Dat is moeilijk, echt moeilijk. Oké, je zit in een relatie met je wijfie, maar die ex van haar komt nog steeds over de vloer bij je schoonmoeder. Nee, dat kan niet. Schoonmoeder is nog goed met hem, weet je? Jij bent nieuw, jij telt nog niet. Nee, dat kan niet, man. Wie ga je bedijen, die schoonmoeder of je vriendin? Alle twee. Ja? Ja, man. Zo, je vriendin heeft niks meer te maken, je schoonmoeder luistert gewoon niet naar. Ze is gewoon man. goed met die ex. We doen allemaal gewoon mee, dus dat gaat niet. Zou je die boy aanspreken van, hé, fuck haar? Nee, ook niet, man. Sorry. Ik ga geen boy aanspreken, niks. Zou je alleen die vriendin of je schoonmoeder aanspreken? Ja, die twee. Maar in ieder geval, je zou niet accepteren. Nee. Nou, waarom niet? Je bedrijf. Nee, dat kan niet. Nee, dat is niet bedrijf, dat is disrespect. Hij doet niks met je vriendin, hij doet alleen, hij chillt gewoon met je schoonmoeder. Broer, in de wereld van tegenwoordig bestaat dat niet, sorry. Wow man, thanks man. Hou was zich meid, que ding? Candela, manteca gewoon. Mas aqui não quer pôr trauma, mas dia? Kijk que putrame. Que cauta manteca sua? Manteca gewoon, kopunta. Zeta, was acaba, smooth, soft. Manteca. Kaya manteca ba tanto? Hã? Kaya manteca ba tanto? I see. Wow, conta kita hanchi nang.
Nanti, ada tem paritante aqui. Ah, mas die mag je wachten, dus. Te lekker, Pablo. Mas di mati tanji? No, mas die mag je dan. Belum di mati aqui sim. Oh, mas die mag je wachten. Belum di mati wak? Wauw, aqui, ó. Mas die weer naar. Ada betul wak hier, maar die Bon, waarom heb ik groente dan? Eh. Je bent Nederlands of Pavimento? Wat jij wilt. Even Nederlands, man. Anders moet ik veel ondertiteling. Ja, we gaan even Nederlands doen, hoor. Zou je je meid de pincode van je telefoon geven? No. Of van je bankpas? No. Hoezo niet? No. Van mijn telefoon. Van mijn telefoon. No, het is een corazon, man. En van je bankpas? Zou je vertrouwen? Tuurlijk. Bankpas is niet erg. Nee? No. Je spent veel. Er staat toch niks op, Geloof ik niet. Wat ga je pas zien daar, man? Kijk hoe je sponsor. Nee, maar waarom? Kijk, ik zou het gewoon geven. Ik zou gewoon vertrouwen, Charo, want ik denk dat de vrouwtje die ik zou nemen, die kan dan sowieso beter omgaan met geld dan ik. 100%. Is je gewoon je boekhoudster? Ja, bro. Ik kan niet omgaan met geld, want ja, ze moet zeggen, chickie, ja, maar ze gaan weer bij elkaar, bro. En waarom niet van je telefoon dan? Huh? Waarom niet van je telefoon dan? Waarom zo aan, hoor? Want ik heb privacy, no, rust, no. Ze zegt ook weekends, no. Snapchatten, jeng. Nou, wacht, ik heb zo... Nou, waar, rust. Kijk, ik heb mensen op Snap, ik heb zoveel mensen op Snap, ze gaan niet weten wie taantje is, wie niet, snap je? Manteca gewoon. Manteca, neem die bizar, manteca. Manteca gewoon. Oké, next. Je meid gaat 2 jaar vastzitten. Wacht je op haar? Is haar plakje kaas, man? Ja, broer. Waarom? Tasu blokje manteca, man. Zo cuenta. Zo cuenta je ding, fam. Ja, met de bewaren de beweren, man. Je zou ook niet wachten buiten? Nee, natuurlijk niet. Je zou gewoon je ding... 2 jaar is kort, toch? 2 jaar is niet kort, man. Maar het is aan mijn mensen bij een weekendje weg, man. Die zakje daar zien. Wano. Awak je dan chimbala ki misa me kita sinaka. No, pero. Ik heb geen vriendin, je weet toch, pero. No, ito ba no. Si abo ba idea mo, bakit ba ada? Lagi ba so kwet, bagay ako kaya sto. Ja, andon mo bipa fobas ang sige bos ang ko marinado na basa. Me dale biaso. Lagi ba no ma? Oké. Weekends. Maar die doos ga je met het op hier, man. Broer, heb je niet gemerkt, broer, dat zeg maar, als je er goed over nadenkt, hè. Als je een vrouw al 1 dag geen aandacht geeft, dan wordt ze al gek. Laat staan 2 jaar, binnen. Dan de kietje kiko gewoon en poebati na dat naro. Dede. Wauw. Dede koe en Flor onder traro, man. Oké, volgende vraag, man. Of wil je naar binnen? Ga naar binnen, Volgende. Ik zie je zwaaien naar die tandje en die tandje. En ze hebben ook bij waar tandje naar een bek. Oké, laatste. Je zit in een relatie. Ja. De ex van jouw meid komt nog steeds over de vloer bij je schoonmoeder. Ja, man. Ze accepteert jou nog niet. En daarbij zien we zo die mis. Kijk, ik kan me dat niet voorstellen. Waarom niet zo? Wacht, ik ben moe. Ik mama nog. Die mis. Wat? Kiko? Nee, ik kan me dat niet voorstellen, man, bro. Onmogelijk, man. Wie zou je aanspreken? Of wie zou je boos zijn? Op de schoonmoeder of op je chimeid? Ik word boos op... Kijk, ik kan niet boos worden op de schoonmoeder. Want misschien waren ze al langer samen. Je weet toch, even realistisch. En ze hebben zo gewoon een goede band. Dat is niet mijn plek, je weet toch? Maar ik ga wel tegen die pekie zeggen van... Vaka, wat doet die guy hier? En dat betekent dat wanneer ik er niet ben en hij komt zomaar, dan zeg je dat normaal. Ja, klopt. Ze zeggen van, ik ga even in kamer. Ze is jarig. Die ex is ook op die verjaardag, want schoonmoeder heeft hem ook uitgenodigd. Uitgenodigd. Man. Je zou niet accepteren? Nou, dat is het. Hoezo? Je voelt je bedreigd? Niet bedreigd, maar dat is het, man. Oké, kijk, dan ben ik zo, hè. Ik ben toxic, hè. Ik ben heel toxic. Dan op haar verjaardag laat ik ook mijn ex komen. Wat zeg je? Op haar verjaardag laat ik ook mijn ex komen. Gezellig. Impossible, man. No. Oké, man. Is goed. Dat was het, man. Ja? Bij rusten. Manteca. Ten eerste, kan je Spaans? Wat is een openingszin dat je kan gebruiken bij Latina? Ik ken geen Spaans, maar un poquito. Hoe ga je een drank voor haar bestellen? Gewoon Nederlands praten. Hoe ga je haar aanspreken? Hola mamacita. Ja, zie je? Ja, dat is het begin, toch? Ja, toch? Oké, maar luister dan. Stel voor je zit in een relatie. Ja. Zou je die meid de code van je telefoon durven geven of de code van je bankpas? Allebei niet. Waarom niet? Want
te verbergen? Ik verberg helemaal niks, maar wat heeft ze daar te zoeken? Zelf zegt, schat, mag ik even je telefoon lenen? Mijn is leeg. Zeg niet, ga je eerst die code intoetsen? Of zegt hij... Wacht. Je zit nu in een relatie. Ik moet me anders in een andere positie stellen. Ja. In een relatie moet je wel open naar elkaar zijn en eigenlijk moet dat wel kunnen. Ja, maar ik heb lang geen relatie gehad. Dus is het een politieke correcte antwoord? Of... Ik heb lang geen relatie gehad, dus ik weet eigenlijk niet meer hoe het hoort. Je weet toch, ik moet weer helemaal nieuw erin komen. Dus de dingen die je mij vraagt eigenlijk, ik ben de verkeerde persoon om antwoord te geven, want ik ben te lang single. Oké, waarom ben je single? Waarom? Ze allemaal chickenheads. Oké. En deze vraag dan, stel voor, je krijgt nu een relatie. En die ex van haar komt nog steeds op bezoek bij je schoonmoeder. Nee toch. Ex is exit. Niks te zoeken. Ja, maar hij komt bij die schoonmoeder. Die schoonmoeder vindt hem nog nice. Nee toch, niks. Nee toch. Wie ga je aanspreken? Die schoonmoeder ook. Maar je kan je meid niks blamen, want zij nodigt hem niet uit. Die meid ga ik niet aanspreken. Hij komt bij de schoonmoeder, dus ga die schoonmoeder bedijen van luister dan. Die ding moet kappen. Ja, ik wil hem hier niet meer zien. Oké. En op een gegeven moment komt ze vast te zitten, 2 jaar. Ja. Zou je wachten op haar? Absoluut. Ja? Absoluut. Loyaal, man. Tuurlijk. 100? Ik heb ook vastgezeten en ik weet hoe het is. Je zou ook willen dat zij op jou wacht? Ik heb vrouwen gehad die op mij hebben gewacht, dus ik weet hoe het is, dus ik doe het. I return the favor. Jij bent de eerste die dit zegt, man. Ik heb net boys gehad, dat zegt 2 jaar is te lang, man. Nee, man. Moeilijk. 2 jaar is 24 maanden, joh. Ik zeg ook, is snel. Is snel. Ja. Maar jij zou gewoon wachten? Gewoon wachten, joh. Goedenavond, naast wie sta ik hier? Je staat met de Dave Aftershave. Dave Aftershave? Hoe kom je aan die naam? Lastig. Wat is jouw naam? JD. Makkelijk. JD. Ja. Dat is goed. Ik heb een vraag voor jou. Begin bij jou of dames eerst? Dames altijd eerst toch? Ten eerste wat ik wil weten, waarom hebben jullie gekozen voor dit feest? Door jou. We zijn hier uitgenodigd, man. Het lot heeft ons gewoon hier naartoe gebracht, man. Simpel, man. Zijn jullie gewoon vrienden of... Wij zijn vrienden. We zijn vrienden, man. Zeker. Hebben de Latinas jou hier gebracht? Nee, man. Zeker. Nee. Het lot. Het lot. Ik herhaal het lot. Oké. Vraag wat ik heb. Stel voor, je zit in een relatie. Ja. Zou je de pincode van je bankpas willen geven aan je meid? Of je code van je telefoon? Op dit moment. Pincode, dat mag ze weten, want er staat toch niks op. En telefoon, welke telefoon, bro? Ik heb geen telefoon. Ja, ga weg, joh. Er is geen telefoon, we zijn onbereikbaar. Serieus? Ja, man. Hoe ga ik je connecten als we afspreken? Hotmail, MSN, zulke dingen. Heb je dat nog? Ja, zo. Wie niet? En jij? Ja, ik ook hetzelfde. Wat? Doe ping. Ja, Blackberry nog. Ja, Blackberry ping. Maar waarom zou je de code van je telefoon niet willen geven als je een relatie zit? Mag wel. Maar voordat ik de pincode heb ik alles al verwijderd. Helaas. Jij bent zo eentje. Nee. Maar als je echt wat te verbergen hebt, dan heb je het al lang verwijderd. Weet je wat het is? Als zij mij ziet als iemand die niet vertrouwen is, wat doe je dan met mij in een relatie? Begrijp wat ik bedoel? Of niet? Ja, dat is waar. Voordeel van de twijfel verdien ik. Nadeel van de twijfel, dat moet zij verdienen. Begrijp wat ik bedoel? Het is lastig, het is ingewikkeld. Ik ben FBI, ik zweer het. Ja, jij bent alles, ik zweer het, alles
waar niemand achter kan komen, kom ik achter. Dus met of zonder code, je komt dus achter. Homeland Security. Dat is Mossad, dat is Mossad. Oké, volgende vraag. Je mattie gaat 2 jaar zitten. Zou je op hem wachten? Ja. Ja, als ik echt van iemand hou wel. Ja, ik zweer het. Ja. Je zou gewoon 2 jaar lang wachten? Ja. Jij? Tuurlijk man. Sowieso. 2 jaar lang? 2 jaar is niks man. 2 jaar is niks. Het ligt eraan, hè? 2 jaar is niks. Nee. 24 maanden is niks man. No span. Hola. Ik heb andere mensen gevraagd hier. Ze vinden 2 jaar echt lang. Ik zeg eerlijk, ik vind 2 jaar is echt niks man. 2 jaar is zo voorbij man. Wanneer zou je denken? Hoeveel jaar zou je denken van nee man, ik moet verder? Het ligt aan de situatie. Bijvoorbeeld stel je voor, we hebben een kinderwens en het is na haar straf niet meer haalbaar. Dan moeten we andere opties gaan bespreken. Maar zolang dat niet aan de orde is, geen probleem. Gedood is gewoon een zak. Begrijp je? Ze verdient het. Jij denkt aan je soldaatjes of ze nog werken of niet, als het eruit komt. Mijn soldaten werken sowieso tot mijn 80ste, weet je. Vrouw heeft de biologische klok, niet ik ouwe. Niet ik. En jij? Ja, ik denk gewoon... Wanneer zou je denken van nee, dit is te lang, kan niet wachten? Nou ja, ik kan hem wel vergeven, sowieso. Maar het ligt eraan om welke reden, eerlijk gezegd. Ja, stel je nou voor, hij heeft een bijvrouw en zo. Dan zou ik het niet kunnen vergeven. Dan steek ik mezelf wel dood. Hoezo? Je hebt je linker en je rechterhand, je kan toch gewoon met je vingers... Daar gaat het toch niet om. Hersens. Je zit in een relatie? Ja. En die ex van jouw vriendin komt nog steeds op de vloer bij je schoonmoeder. Zou je het accepteren? Tuurlijk niet bro, tuurlijk. Ik ben geen kip bro. Je gaat mij niet plukken bro. Lastige operatie. Maar het ligt niet aan je vriendin. Gewoon je schoonmoeder accepteert het nog. Boeit mij niet bro, dan is mijn schoonmoeder niet. Klaar. Heel simpel. Maar je zou je nog met haar blijven gaan? Tuurlijk niet man. Nee, tuurlijk niet man. Maar zij doet niks. Maakt niet. Ze is indirect betrokken. Ze is medeplichtig. Toch? Ze is medeplichtig man. Ja, ik weet niet man. Ja, ik weet het wel. Ze heeft haar moeder al aangesproken en die schoonmoeder blijft het gewoon doen omdat ze hem gewoon mag, die ex. Maakt niet. Dan doen ze die dingen maar zonder mij. Je zou gewoon weggaan. Loezoe, gelijk. Zonder twijfel man. Apart man. Een man is niks zonder zijn principes. Laatste vraag, ultieme red flag voor jou. Bij een jongen. Ultieme red flag. Ja, liegen. Oké. Jouw ultieme red flag bij een vrouw? Die losse hoofddoekjes of die hoofddoekjes, dat is een beetje haar laten zien. Die cabriootjes. Dit mag niet van jou. Dit is red flag. Nee, dit mag. Dit mag. Maar die of je doet het goed of je doet het niet. Klaar. Is goed man. Einde discussie. Thanks man. ¿Por qué tú estás aquí? Yo. ¿Qué estás haciendo aquí? Yo estoy buscándome... ¿Por qué esta fiesta? Esta fiesta, porque yo, mi niño, soy made in Spain, ¿ok? Made in Valencia. Y yo busco siempre las fiestas latinas más bacanas posibles. ¿Por qué? Porque el movimiento de cadera y el movimiento del cuerpo y el ritmo está en esta música, ¿sabes lo que te quiero decir? ¿Tú gustas latinas? Me encantan las latinas, mi niño, ¿Sí? me encantan. Tienen una magia inigualable, pero toda hembra bonita y sabe mirarla bien. ¿Tú sabes que red flag... 2 hours later. ¿Qué red flag es? ¿Red flag? Sí. No tengo ni idea qué es red flag, sinceramente. Dime algo ¿Sí? de mujer que tú no gusta. Algo de una mujer que no me guste. Sí. La prepotencia. Que una mujer se lo crea demasiado, ¿no? Y como que piense que ella es más que cualquier tipo, cualquier hombre, ¿no? Pero al fin y al cabo los hombres también tenemos nuestro orgullo, nuestro ego, ¿no? Y también somos lo máximo, según a qué hombre tú encuentres y tú mires, ¿no? Pero yo me considero top alfa. ¿Prefieres darle el código de tu teléfono o el código de tu teléfono? ¿Teléfono o el código de tu bancomático? De mi banco de esto. El código de tu pues yo, bancomático a la al código mujer, del teléfono. Yo lo único que prefiero darle no es ni mi cuenta, mi número de móvil, ni mi cuenta de banco. Yo lo que le doy es un sentimiento y un placer
que no cualquier hombre le puede dar. ¿Sabes lo que te quiero decir? ¿Por qué? ¿Tengo algo que esconder? Porque no es porque tenga la pinga más grande que cualquier otro hombre, simplemente es por el instinto, el talento, ¿no? Y la interpretación. Al fin y al cabo, la seducción de cualquier persona es otro talento y otro show, ¿no? Talent van Chimbala. Oké, ik ga. Goedenavond. Chimbala vandaan dan? Dominicaanse Republiek toch? Oké, zo. Hoezo? Tuurlijk weet ik dat. Ja, mijn bloed toch? Ja. Kom je uit de Dominicaanse Republiek? Mijn ouders zijn van de Dominicaanse Republiek. Dus je kan Spaans? Maar natuurlijk. Maak die heren gek. Maak die heren gek. Met die Spaans. Gooi je een beetje Spaans dan? Nee, die Dominicaanse. Ja, weet je wat, laat maar. Ben je geen Spaans? Ik ben Dominicaan. Ja, dan zeg ik, gooi een beetje Spaans. Maak die heren een beetje gek met je Spaans. Nee, maar wat gaan ze... Oké, laten we er maar vragen gaan, ja? Stel voor je zit in een relatie en diegene komt 2 jaar vast te zitten. Ja. Zou je op diegene wachten? 2 jaar is nog te doen. Ja? Ja, 2 jaar is nog te doen, hè. Wat is... Ja, fucking hell. Fucking... Calm down. Dit is mijn neef, hè. Hij doet het goed. Wat is niet meer te doen voor jou dan? 5 niet. Huh? 5 niet. 5 niet? Nee. 5 zou je gelijk uitmaken? Niet eens... Waarom moet ik dat uitmaken? Je zit 5 jaar in een relatie met diegene of 10 jaar? Ik heb 10 jaar gehad. Je hebt 10 jaar? Hoe oud ben jij? Wie, ik? Nee, dat ga ik niet voor de camera ik vraag jou. Ja, nee, ik vraag jou, hoe oud ben jij? Ik ben 35, hoezo? Je liegt. Ja, echt. Hoezo? Hoezo? Je liegt. Zou je je wijfje laten wachten 10 jaar lang? Of 5 jaar lang? Als het echt menens is, als het serieus is, zou ik op haar wachten. Je liegt tegen mij. Maar het gaat om jou. Jij zei niet wachten. Oké, ja, nee, nu ga je het draaien op mij. Nee, ik zal niet. Nee. Waarom niet? Eerlijk. Nee. Gewoon niet. Het begint te kriebelen daar beneden en daarom kan je niet wachten. Kijk. Ik ben Zo. Got it. Nee. Oké, Ik zal het niet doen. Oké, volgende vraag. Ja, Zou je een rekenvraag of zo, weet ik veel. Wil je een rekenvraag? Ja. Look at this. Somebody come look at this. Oké, herhaal wat ik zeg, ja? Ik herhaal. Je begrijpt het? Ja, wat je zegt. Ik moet herhalen wat je zegt. Juist, oké, we beginnen vanaf nu. Nou. 1. 2. Ik heb het toch onderschat, zie. Nee, ik ga weg. Ik zeg herhaal wat ik zeg. Oké, 1. 2. 3. 3. Wat komt na 4? 5. Wat komt na 4 dan? Wat komt na 4? Nog een keer, 1. 2. Oh, sorry. Je hebt nog niet gedronken, je bent net binnen toch? Ja, nee, ik drink sowieso. 1. 2. 3. Wat komt na 4? 4. You're a dummy. You will never know shit. Don't nobody want you. Don't nobody need you. Zie je, ik heb het net goed gezegd, hè? Ga maar feesten, ga maar drinken, ja? Ja. Ik zei herhaal mij toch? Je moest mij gewoon herhalen. Ja, daarom, dat deed ik toch? Dus als ik zeg wat komt na 4, moet jij ook zeggen wat komt na 4. Ga genieten, ja? Dankjewel. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Ik ga gewoon Nederlands doen. Oké, gewoon Nederlands. Nee joh, naast wie sta ik hier? Cuba, ik ben presentator, lang bij Phonics gewerkt, nu bij de nieuwe zender NPO Blend. En ik ben MC in de weekenden op festivals zoals Palmundo, Latino Gang, Latin Village, dat soort dingetjes. Oké man, hoe loopt het tot nu toe hier? Ja goed, Chimbala is net aangekomen hoorde ik, dus dat is mooi, die gaat zo meteen optreden. DJ Matthias is aan het draaien, is een keiharde DJ, dus een leuke avond. En het is het carnavalsweekend, ik weet niet wanneer je kijkt, maar het zomercarnaval is dit weekend. Dus dat maakt het ook mooi, iedereen zit echt in die sfeer. Oké. Ik heb wat voor ons YouTube kanaal, je hebt gewoon mooie content, ik heb een vraag voor jou. En dan kijk wat jouw mening is gewoon. Ja, Oké, ik begin, stel je voor, zou je eerder de code geven van je telefoon of de code geven van je bankpas aan je vriendin? Eerder de code van mijn telefoon of van bankpas? Ik denk bankpas. Nou, waarom geen telefoon? Hij lacht. Omdat het ding is, zeg maar, iets wat misschien niks betekent, kan geïnterpreteerd worden als iets wat wel iets betekent. Dus bij mijn bankpas hoef ik geen uitleg te geven. En bij mijn telefoon zitten we dan de hele dag te praten. Ja, maar dat is iemand en die ben ik tegengekomen op een feestje en die wil de gastenlijst. En dat is de enige reden dat ik haar ken. Weet je wel, met een bankpas gewoon, ja, oké, ga maar pinnen. Dus elke feestje waar jij gaat, ga je nummers uitwisselen?
Nee, maar je hebt wel soms dat mensen je een bericht sturen van... Hé, ik vond het leuk op je feestje. Dan volg ik diegene terug. Weet je, je hebt dat ook nodig toch, dat mensen je supporten. Dus, Goeie politieke correct antwoord. Ja. Kom maar. Oké. En je bankpas, dat maakt niet uit hoeveel zij uitgeeft. Kijk, als het mijn vriendin is, dan ga ik ervan uit dat ze wel een beetje binnen de perken houdt. Want het is mijn vriendin immers. Als het een vriendin is, dan zou ik misschien wel telefoon zeggen. Want anders is je rekening leeg daarna. Oké. Hoe sta je erin als je vriendin vast komt te zitten, 2 jaar lang? Mijn vriendin komt vast te zitten. Wat heeft ze gedaan? Dat weet ik niet. Verzin maar wat. Ze zit in ieder geval 2 jaar lang. Kan je daar voor 2 jaar zitten? Dat weet ik niet. Ja, dus Maar zou je op haar wachten, is de vraag eigenlijk. Kijk, ik ben nu single. En ik heb een ex die me verlaten heeft voor haar trainer, dus... Oh! Dan heb je... Zo, laat mijn vraag maar zitten. Hoe komt dat? Hoe? Nou ja, dat soort dingen gebeuren in het leven. Maar dus als ik in een relatie zou zijn en ik heb echt voor haar gekozen en zo, ja, dan zou ik wel op haar wachten. In je toekomstige relatie, zou je dan je vriendin een personal trainer geven? Zou ik mijn vriendin een personal Zou je dat toevertrouwen? Ja, want je moet gewoon het risico nemen, toch? Het is gewoon in het water springen en hopen dat dan het heb je goed het nu gaat. al meegemaakt? Ja, ik zou het gewoon weer proberen. Want ja, je moet gewoon vanaf nul beginnen, je bagage achter je laten. Niet iedereen is hetzelfde. Nee, precies. Dus nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ik ga je niet meer ophouden, man. Thanks. Oké. Ja? Yes, mensen, dit was het weer. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube-kanaal Gebroeders Wolf. Volg ons op TikTok, Instagram, Facebook. Gewoon Gebroeders Wolf. En deel onze filmpjes, like het en praat erover. We zien jullie in de volgende film. Ciao.